De geschiedenis van Nederland was vaak rampzalig. Een ramp voor onze voorouders, want ze kregen flink wat ellende voor de kiezen. Maar zalig voor historici, want voor ons zijn rampen een goudmijn. Ze bevatten niet alleen een schat aan informatie over de veerkracht en kwetsbaarheid van samenlevingen, maar ook over hoe deze samenlevingen zichzelf zagen. Met de onderzoeksgroep Dealing with Disasters onderzochten wij de omgang met rampen in Nederland. En we zagen dat verleden en heden soms verrassend veel op elkaar lijken. In de vroegmoderne tijd, dat is tussen 1500 en 1800, geloofde bijna iedereen in Nederland dat rampen een straf van God waren. In de 18e eeuw kwamen er natuurwetenschappelijke theorieën die probeerden te verklaren waarom bijvoorbeeld een overstroming of een aardbeving gebeurde. Maar, zo zeiden de dominees, dat is allemaal leuk, maar die oorzaak of die natuurlijke verklaringen, dat zijn eigenlijk alleen maar, die wijzen alleen nog maar op de tweede oorzaken. De eerste oorzaak, zo zeiden ze, was dat God boos was. En die handelde, die strafte via de natuur. Nou, dat verbeteren van je zonde, dat kom je heel veel tegen in de literatuur. Met name ook in de 19e eeuw. Je had toen grote cholera-uitbraken. Dat was een onbekende ziekte en men was er heel bang voor. En predikanten en schrijvers die hamerden echt erop dat mensen hun zonde moesten verbeteren. Omdat God anders nog ergere rampen zou sturen. En sommigen die schreven zelfs dat het laatste oordeel had geklonken. Dat dit het begin was van het einde. En maar een enkeling die wees naar andere oorzaken. Er was bijvoorbeeld een Utrechtse arts die zei, nou, kijk eens naar de hygiëne en de omstandigheden waarin armen leven. Eigenlijk is het een sociaal-economisch probleem. Maar die Utrechtse arts, dat was echt een uitzondering. Voor ons is het moeilijk te begrijpen dat je wilt geloven in een God die je allemaal ellende stuurt. Maar gek genoeg zat er ook hoop in deze verklaring. Mensen in die tijd geloofden in de zogenaamde zonde-economie. Ze geloofden dat God hen dus strafte voor zonde en dat hij daarin rechtvaardig was. Maar als je dat aanneemt, dan is het ook logisch dat je wat kan doen aan die straffen. Namelijk niet meer zondigen. Dus als je dan je leven betert als gemeenschap, dan stoppen ook de straffen en dan stoppen de rampen. En daar, in die verklaring, zit dus de hoop dat je toch nog iets van controle hebt in die verwarrende omstandigheden van een ramp. Je kan die rampen natuurlijk ook inzetten voor religieuze strijd. Want wie straft God nou eigenlijk met de ramp? Protestanten en katholieken in de 16e en 17e eeuw gebruikten zo'n ramp regelmatig om elkaar te beschuldigen van het op de hals halen van de woede van God. Dit gebeurde vaak in pamfletten, zoals een pamflet over een brand in Edam in 1602. Daar hadden protestantse soldaten de katholieke mis belachelijk gemaakt. En wat volgde was een onweersbui en een hevige brand in de stad. Een slang van vuur wikkelde zich om de kerktoren en alleen het huisje van de katholieke pastoor werd gespaard. Het was dus wel duidelijk aan wiens kant God nu eigenlijk stond. Katholieken zochten bij rampen vaak ook steun bij heilige objecten. En een heel mooi voorbeeld daarvan is de heilige hostie of het sacrament van mirakel van Amsterdam. Het verhaal ging dat in 1345 een zieke de heilige hostie had overgegeven en een verpleegster gooide dat braaksel in het haardvuur. De volgende dag vond zij die heilige hostie terug in de as van dat vuur ongeschonden. En vervolgens bracht dat een cultus op gang, kwamen er pelgrims naar Amsterdam. En juist bij brand en bij rampen met vuur riepen mensen vaak die heilige hostie van Amsterdam aan. Want mensen waren terecht ook heel bang voor brand, juist in grote steden.